Het is Pasen. Bijna Pasen, jongens. Het is het paasweekend. Het is Goede Vrijdag nou. Ja. En wij staan op camping/camperplaats De Garve in Hengelo, Gelderland. Dat wou ik net zeggen. Ja, Je toch? bent elke keer mij net voor, hè? Dit is wel bijzonder. Ik zal je in deze video laten zien wat ik daarmee bedoel. Want het is een beetje gescheiden, maar toch ook weer niet. Ja. Maar En- het is wel een hele mooie plek. Het is echt heel bijzonder en heel mooi inderdaad. Laat je zo meteen even van me zien. Ik laat je ook de camperplek zien natuurlijk. Ja. En maak ons gewoon dit paasweekend mee. Jullie gaan het weer allemaal beleven wat wij gaan beleven. Zeker dus weten. jullie gaan het weer zien. Wat een plek is het hier, hè? Rustig, hè? Echt rustig, ja. Oh, en ik geniet er van het zonnetje. Nou, wat is het plan voor vandaag? Ja, nou, jullie zien het al. Ik heb mijn tas bij me. Oh, ja, Kijk dus, dit hier. ik ben er helemaal klaar We voor. zitten helemaal vol weer met eten en met drinken. En we gaan lekker een stukje lopen, denk ik. We gaan wandelen, want we hebben bij de receptie, ik laat even zien, deze route gevonden. De Veldhoekroute. De Veldhoekroute. En die begint echt letterlijk vanaf hier. Ja. Het is 8 kilometer wandelen en dat is voor ons eigenlijk wel heel erg lang geleden. Ja, en je ziet van alles. Dat is ook een leuk op het kaartje. Dat je allemaal verschillende soorten dingen gaat zien. Nou ja, we gaan het dan zien, hè? We gaan gewoon wandelen. Het is lekker weer. We gaan! We zijn weer een stukje verder gaan wandelen. Een heel stuk verder. Ondertussen al, we lopen al een half uurtje denk ik. Half uur, 3 kwartier lopen we. Bijna nu al. Ja. Oh, nou ja, inderdaad. Ja, Lekker. ja, maar de zon die schijnt. En ja, het is prachtig hier, lekker rustig. Wat is het hier mooi, hè? Ja, komt weer even helemaal tot rust. En het is lente en dat merk je aan alles. Die vogeltjes, alles staat in bloei. Mooi het groen, hè? Daar word je weer vrolijk van, hè? Heerlijk. Echt wel. Ja, daar zitten we dan. Lekker op een bankje bij de stuw hier. Maar deze route is echt goed aangegeven. Dat wil ik even aangeven. Want joh, overal staan bordjes met pijltjes waar je heen moet. En het is echt super goed aangegeven. Goeie paarden. En goede paden, ja. Het is allemaal, het gaat allemaal hartstikke perfect. Ja. En iedereen zegt hallo. Dat is typisch Achterhoeks. En ik moet zeggen, dat was bij ons ook altijd zo. En ik begin het eigenlijk een beetje te missen. Want als je dat dan zo ziet, Ja. fantastisch. Ja. Gewoon leuk. Ja. Fijn ook. Lekker Nens? Ja. Ja. We zijn al een uur aan het lopen. En perfect moment om even te rusten. Dus dan gaan we even wat drinken, lekker een koek eten en dan wandelen we zo meteen weer verder. Genieten van het uiten, want dat is het toch prachtig, hè? Het is geweldig, echt waar.
ondertussen dat wij nu weer even lekker zitten hier zo, even uitrusten. En we zitten nu op de, hoe heet het hier ook alweer? Het zand. Het zand. En wij zien hier zo leuke dingen allemaal voorbij komen. Allemaal mensen die doen schat zoeken, aan elkaar vastzitten met touwen. Ja, metaaldetectors hebben ze bij. En Ja. liepen de mensen met blinddoeken rond. Ja. Aan opdracht moeten ze doen. Ik zal het heel even laten zien. Best spannend daar zo. Om te kijken naar het mooie tafereeltje wat er allemaal gaat gebeuren. Ik ga nog even verder eten met mijn lekkere koek. En dan gaan we straks weer doorlopen. En dan denk ik dat we nog een half uurtje moeten lopen, denk ik, Heb Dennis. je dat gezien? Dat? Je zit 3 kinderen zitten een gat te graven. Als die nog verder gaan, dan komen ze in China uit. Zo ver zijn ze al. Alleen de koppen zien er naar boven gaan. Ja, ik zie het ook, ja. Geweldig. Ja. Nou, wij gaan nog even genieten van dit mooie schouwspel hier, wat hier allemaal voor ons neus gebeurt. Ja, we zijn er bijna. Daar is de camperplek weer. We lopen nou echt gestaag verder. Zin in koffie. Zeg je, Nancy? Ik heb zin in koffie. Nou, dat komt goed uit. Er is een cafeetje bij, hè? En een lunchroom en zo. Kijk of we daar een kopje koffie kunnen pakken. Hoe laat is het? Ja, dat kan wel. Ja, Half ik 4. vind het een heel goed idee. Gaan we gewoon doen. Ja. En aan de koffie. Lekker eventjes. En een koekje zie ik. Dat hebben wij verdiend trouwens. Het was 8 kilometer, 2,5 uur. Ja. En dan zitten we hier buiten op het terrasje lekker koffie drinken. Trouwens, zonder jas, kan makkelijk al. Staan ervan te kijken. Mm-mm. En vanavond hebben we gereserveerd, hier gaan we hier lekker dineren met z'n allen. Met z'n drieën. Wij tweetjes en Daisy, want Daisy is net zo hard welkom. Ja. Alsof we met een hele groep zijn, maar het zijn wij tweetjes. En deze eet natuurlijk ook een beetje mee. Ja, ik doe gewoon mee. Ja. Maar eerst even koffie drinken en dan doe ik even in de camper mijn schoenen even uit. Want die doen nou wel boemen. Die doen een beetje Boemen? boemen, boem. doen Of ze. kloppen. Ja, kloppen doen ze. Ook, allebei. Dus Ik proost. zou zeggen, jongens, op jullie gezondheid. Wij nemen even lekker een slokje. Zo is het. Was Zeg goede wel. koffie, hè? Het was een hele lekkere bak koffie. Ja. Nou, we hebben nog even een paar uurtjes voordat we lekker gaan eten weer. Gaan we dus weer terug zo meteen. En, weet je wat ook zo fijn is? Heb ik even nagevraagd. De hond mag mee in het restaurant. Dus Oh. dat is ook heel fijn. Dat is helemaal top. Nou, Ja. dat gaan we dus gewoon straks doen. We gaan nu eens even rustig aan. Ik ga even mijn schoenen uitdoen. Ik ook. Ik moet even van dat kloppend gevoel af. Ja, ik zei naar boemen, maar het is kloppen. Ik ben er vanaf. We gaan lekker terug de camper in Ja. en we zien je straks bij het eten. En dat is nou best wel uniek van deze plek, hè? Ik kan zeggen, hoor die vogeltjes. Ja, inderdaad. Nou, wij kennen in Nederland nog wel meer plekken die dat zo hebben, maar ook dit is toch wel weer belangrijk, hè? Het restaurant, eigenlijk op het terrein zelf. Ja, inderdaad. Dus je wandelt zo vanuit je camper het restaurant in en dat gaan Ja. we nu dus ook lekker doen. We gaan lekker hier eten bij De Veldhoek. Oh, dat Dat is hier staat achter hier me. achter ons. De Veldhoek. De Veldhoek. Ja, ik had het niet eens Dus, gezien. en we hebben het menu al gezien. Dus En we dan zijn- dat wordt een heel moeilijk menu van ons, want we vinden eigenlijk bijna alles wat erop staat heel erg lekker. Ja. Ja, we gaan het voorzien. Oh, we zitten toch zo vol, jongens. Het is, Oh, nokkie, zeg ik maar altijd. hey, Heel nokkie. eerlijk is eerlijk, goed eten. Ja, en veel vond ik Grote, zelf. grote porties, ja, verrassend Ja, heel groot. heel lekker. En super aardige mensen. Heel, ja, ook. nee, ik ben Heel erg goed. enthousiast hierover.
Maar ik ga even uitbuiken, want ik heb echt zo'n buikpijn al. Veel te veel gegeten. Wij gaan ook de deksel erop gooien voor vandaag. Ja. Dus wij zien jullie morgen vroeg weer. Want dan zijn we van plan te gaan fietsen nog, denk ik. Hè? Ja, dan gaan we dat doen. Oké. Dus tot morgen vroeg. Tot morgen. Ja, goedemorgen weer. Ja. Kijk eens, het is Pasen. En we hebben een heerlijk ontbijtje hier. Zo is, we nemen het ervan hoor. Ja. Eitje wordt erbij, zie ik. Lekkere koffie. Vandaag hebben we een keer uitgepakt. Ja, nogal. Lekker kaasje, lekker worstje, borst, eiersalade, eitjes. Nou, heerlijk jongens, echt. Broche, dat is een heel luxe woord voor een broodje, toch? Een soort cakebrood, ja zo noemen ze Ik vind het wel lekker borst. eigenlijk altijd. Ja. Ik vind het allemaal erg lekker. Dus er wordt een lekker paasontbijtje voor ons inderdaad. En we hadden gisteren nog beloofd, we gaan vandaag fietsen. Het stormde buiten. Het Ja, is echt zo'n ander weer. Het is wel droog, maar het stormt. Ja. Dus die plannen gewoon maar omgooien. We gaan eerst even lekker ontbijten en dan zien we eigenlijk wel. Een beetje hangen in de camper misschien, we zullen het zien. Dat hoort erbij bij camper, hè? Het is niet altijd mooi weer. Nee joh, inderdaad. We Maar gaan- nu gaan we lekker eerst eten. Zo is, we gaan het maar zien. Ik hoop dat jullie mij goed kunnen horen, want ik sta nu langs de weg. Ik ga heel eventjes nadat we net hebben gegeten, ons lekkere paas, lunch, brunch, ontbijt, gaan we heel even al die vuil weer weggooien wat ik heb verzameld. En wat hier zo makkelijk is, hier staan containers langs de weg. Ik heb het nog nooit gezien, misschien jullie wel. Ik laat het even zien. Ze hebben hier een restafval, een verpakkings-PMD, verpakkingsafval, glas. En daar in de hoek staat het kartonnen afval. Ideaal. Ik denk ja, dat dat hier, tenminste ik denk dat ze dat vaker moeten doen. Ik heb het bij ons nog nooit gezien, dus en het is heel mooi. Dus ja, ze zeggen ook iedereen kan dat doen volgens mij. Kijk, het staat hier ook op. Help mee om het hier schoon te houden. Ja, ik vind het een heel goed initiatief van de gemeente Bronkhorst. Dus ik ga even mijn afval hier lozen. Tenminste, lozen in de zin van... Ik heb wat verzameld qua verpakkingsmaterialen en plastic. Dus daar ga ik erin doen. En het restafval, dat kan ik ook in de container van de camping laten doen. En de camperplaats. Dat laat ik jullie daar eventjes zien. Maar eerst nu het andere. En zoals ik al zei, ja, heb ik het eventjes geleegd. Al mijn afval wat ik heb verzameld. En hier op de campingplek, bij de receptie en bij de campingplaats, laat ik het zo zeggen. Daar staat dan alleen het restafval. Hartstikke makkelijk. Een hele grote container staat hier. Laat het even zien. Kijk, het is echt alleen maar voor het restafval. Want plastic en papier en glas staat dan langs de weg. Nou, ik heb ook nog wat anders in mijn hand. Ik had nog wat boekjes verzameld voor hier om vandaag te gaan fietsen. Maar ja, fietsen, daar zit er nu niet in. Het waait wel heel erg en we hebben toch maar besloten om lekker niks te gaan doen. Dus ik ga de boekjes even wegdoen. Dan ga ik hier nog even wat water vullen. Want ik heb nog wat kleine flesjes water die leeg waren. Ik denk dat is altijd wel makkelijk. En dan gaan we weer terug. Boekjes zijn weer weggelegd en ik heb het water heb ik er eventjes gevuld. En dan ga ik nog heel eventjes iets afgeven, want ik zag namelijk, of tenminste ik zag namelijk, gisteren kwamen wij volgers tegen. 1 op de fiets en 1 in het restaurant. Ik zeg, nou weet je wat ik doe? Ik zeg, ik kom morgen even langs en dan kom ik even een sleutelhanger afgeven. Vind ik gewoon altijd leuk, weet je wel. Ja, die mensen volgen je toch niet voor niks, denk ik. En soms, heel soms, dan vergeet ik het wel eens. Ik hoop dat jullie me kunnen horen, want het waait hier heel erg. Maar heel soms dan vergeet ik het wel eens. Of ik heb het niet bij. En gisteren had ik helemaal niks bij me. Dus ja, zoals jullie weten, als jullie ons aanspreken of ja, of jullie zien ons of weet ik veel wat, dan wil ik zeggen, spreek ons aan.
krijg je een hele leuke sleutel handig. Ik ben er heel blij mee. En misschien jullie ook. En wil je ze niet, is het ook goed hè? Geen probleem. Als ik ze bij heb, krijg je ze. Nou, ik ga even naar die mensen toe. En dan ga ik toch weer terug naar de camper. Ik wou zeggen caravan. Camper. Nou, tot zo weer. Zoals beloofd, ik zou nu even dingen uitleggen over de camperplek. En ik heb de zon helaas achter me komt. Dan heb ik waarschijnlijk het minste last van de wind, want het waait ontzettend hard. En ik heb zelfs een microfoontje opgezet met noise cancellation en dan nog. Ik heb zo vermoeden dat het best lastig gaat worden om dit nog goed verstaanbaar te krijgen, maar ik ga het gewoon proberen. Ik loop even een rondje die kant op. Jeetje, Mina, het waait echt hard. Maar ja, het is Pasen, het is droog. Als het alleen maar de wind is, dan vind ik het eigenlijk wel best, moet ik eerlijk zeggen. Goed, wij staan op de Garve en dat is een campplaats / camping. En ik zeg er die slash even bij, omdat het voor de grote plek, zeg maar, van dat ze het dus camping noemen, zijn er een 12 of 14 plekken die speciaal ingericht zijn voor campers. Dat zijn dus van die schuine verharde stukken waar een stukje gras bij zit en een eigen stroomaansluiting heeft. En dat is best wel aardig eigenlijk, best wel mooi, alles is er. En daarnaast, iets verderop op het terrein, hebben ze dan een camping. En men noemt het een camping en persoonlijk vind ik het eigenlijk meer iets van, ja, kijk maar. Er staan nu trouwens allemaal campers hier, op één caravan na. Sorry, 2 caravans na, het zijn allemaal campers. Het zijn hele mooie afgebakende plekken op zandgrond. En ze hebben allemaal eigen stroomaansluiting en allemaal eigen van deze hokjes. Dat is privé sanitair, dus douche, toilet en wasruimte. Ieder voor zich, zeg maar. En allemaal met verwarmd en zo. Dus dat vind ik echt een super idee. Men noemt het een camping omdat er dus waarschijnlijk ook caravans mogen staan en tenten en dat soort dingetjes. Maar eigenlijk is het, als je kijkt eens goed, hele luxe camperplekken. Zo zie ik het eigenlijk. Het is mooi verlicht, alles is er, overal liggen hier van die poepzakjes en dingetjes. Het is goed opgezet, lekker ruim, want de plekken zijn echt groot hè. Ik zeg het er eerlijk bij, dit zijn, nou wat zou het zijn, 80 tot 120 vierkante meter per plek, zeker wel. En er zijn er 60 of zo, 61, 62, dat zijn een hele hoop in ieder geval. En dan is hier nog achter, dat kun je nou net zien achter die dijk, daar zijn ze nu bezig met een meertje graven. Dus daar kun je straks lekker badderen als je dat zou willen, want er is ook een steigertje. Ik weet niet of je mag zwemmen, maar het is groot genoeg om te zwemmen in ieder geval. Ja, en dan is erbij op dit moment een gezamenlijk sanitair gebouw. Eigenlijk is dat bedoeld voor die camperplekken vooraan. Maar ja, die gebruikt nu dus iedereen, want deze plekken op dit moment waar wij hier zijn die nog niet klaar en nog niet in gebruik. De hokjes staan er wel, maar de toiletten staan er nog niet in. Voor de rest is er dus dan, zoals ik al zei, een sanitair gebouw, een aparte doucheruimte, wasruimte, een klein winkeltje en een grote receptie. En dan pal op de hoek is dat hele grote restaurant, waar we dus gisteren lekker hebben gegeten. En dat is echt de moeite waard, ook een terrasje bij en zo. Dus we gaan straks even lekker naar de koffie daar. Dat gaat best wel goed eigenlijk. En het is een heel erg ruim opgezet terrein. Midden in de natuur eigenlijk van de Achterhoek. Het is, je fietst zo de polder in, maar hier recht tegenover, aan de andere kant, hebben we gisteren dus gewandeld. En daar is een groot bos met zandverstuiving en alles erop. Joh, kijk rond. Het is heel veel potentie. Ik kan er niks anders van zeggen. Het is voor mij nu dit 2026 hun eerste jaar dat ze echt open gaan. Ze zijn hiervoor al een beetje open, maar een beetje proefdraaien zeg maar. En nu, ja, zoals je ziet, het is nog steeds niet allemaal af, maar het gaat nu wel heel erg snel met het afbouwen. En ik denk zelf, als je zo kijkt, de wc's, er zijn nu een paar af. Ik verwacht dat het nog twee maandjes duurt en dan denk ik dat alles wel open zal zijn en alles wel zal werken en functioneel is. Ik hoop echt dat het waait of zo. Je kunt het niet zien in mijn haren, maar het waait echt hard. Maar al met al, dit is best wel een aardige plek eigenlijk. We kennen het nog niet. Het is in Hengelo, Gelderland. En het is groen, groot, ruim, netjes opgezet. Het woord camping snap ik niet helemaal. Maar ik snap wel, omdat er dus caravans mogen staan, noemt men het een camping. Maar het zou, een hele luxe camperpark zou je het ook mogen noemen hoor. Want zoals je nou kijkt, het zijn allemaal campers. En die staan echt lekker luxe. Wij wilden zelf trouwens ook op de camperplek gaan staan. Maar die plekken waren voor ons een beetje te krap. En, want er zijn een paar plekken groter dan 7,5 meter. De meeste zijn rond de 7 of kleiner. Kun je zien op de website trouwens. Dus ik heb hem meteen geboekt voor hier op de camping. En daar is
ja, plek zat. En kijk eens hier, zien? En dan is het hele stukje eromheen, dat hoort gewoon bij je, hè? Echt super ruim. Al met al, tot nu toe hebben wij zo'n tijd hier. En het is zo ruim opgezet. Ik denk echt dat als je hier over 2 maanden komt, is alles in gebruik. Alles functioneel. Dan heb je hier de tijd van je leven, echt waar. Wat ik nog vergeten ben te vertellen, denk ik nou in één keer aan. Ze hebben hier namelijk op dit terrein, en daar zie je volgens mij niet veel. Tenminste, mij is het nu opgevallen. Overal van die poepzakjes zitten. Ik weet niet of jullie kunnen zien. Kijk, poepzakjes. En ze hebben overal wat ik heb gezien is een bankje met een vuilnisbak. Ja, dus je hoeft die zooi niet te laten slingeren. Netjes even weer het afval wegbrengen. En ik heb volgens mij begrepen dat ze ook het tegeltje gaat wegzetten. Ik weet eigenlijk niet welke tegeltjes ze worden. Dat zien we zo meteen wel. Wat ik ga doen nu is de camper van zijn voetjes afzetten. Hij staat nog op een level systeem. Ik ga de stroom eraf halen. En dan ga ik even verzorgen. Want ik heb een nieuwe klepper in zitten. En dat wordt eigenlijk de eerste keer dat ik echt de automatische afvoer zelf ga gebruiken. En dat vind ik alweer iets. Ja, vind ik weer super leuk eigenlijk weer. Maar goed, eerst het een, dan het ander. En dit is nou het leuke hiervan. Ik kan nou dus gewoon zonder hulp, gewoon hoppatee, naar de plek toe rijden en lozen. Dus dat ga ik gelijk doen. Nentje is toch nog met een tegeltje bezig volgens mij, dus dat gaan we gewoon doen. Handrem stond er nog op. En ik heb net een tegeltje weggelegd en de sleutelhanger. Dit keer in de toilettengebouwen. En wie zie ik daar aanrijden? Onze Dennis met de camper. Nou, die gaat lozen. Al zal hij blij zijn. Nou komt het, hè. Dit is nou het leuke van, hè. Ik sta dus gewoon vlak bij de plek nu en nu is het alleen maar op het scherm kijken van, staat je er goed boven of niet? Ah, fantastisch. Perfect boven. Nou lozen. Volgens mij is het gelukt. Heeft hij hem boven de put gezet. Hij is erbij. Ik zie het aan zijn gezicht. Ja. Het werkt perfect. Super. Echt waar. Super. Ik ben er blij mee. Ja, zoals ik al zei, we zijn nu echt klaar om naar huis te gaan. Alles is weer gedaan. En ik ben er zo blij mee. Ja, hij is heel blij met zijn, geweldig. met zijn waterdopje, hoe noemen ze Met je dat? waterdingetje, ja. Ja. Gewoon die automatische afsluitklep. Ik vind het fantastisch. Ja. Dat was wel een lekker weekendje, hè? We hebben mooi weer, dus dan gaan we naar huis, helaas. Helaas, hè? Morgen weer werken. Ja, morgen toch weer werken. Ja, moet gebeuren. Ja. En wij hebben het hier echt goed naar ons zin gehad. Zeker weten. Je kunt hier lekker eten, je kunt hier lekker wandelen, je kunt hier fietsen, je kunt hier gewoon ook niks doen. En het is ook verrassend stil.
Dat wilde ik ook net Oh, echt wel? zeggen. Het is echt zo stil hier. Dus dit was hem weer voor deze keer. Ja. Wil je meer zien? Klik hier of daar. Ik weet niet, die dingen ploppen iedere keer overal op. Dus je kan me van mezelf ergens In zien. ieder geval, blijf ons gewoon lekker volgen. Zo is het. En jullie krijgen nog veel meer van ons te zien. Maar voor nu, tot de volgende keer. Tot de volgende weer. Doei doei! Doei!